Aan het NK Vierliepen 2019 in Zegveld die een 27 Hollanders mee en 21 Friezen. Die gingen de strijd aan om de 15 medailles in de categorieën senioren, vrouwen, junioren, jongens en famkes. Bij de famkes is Femke Rispens de topfavoriet. De lieper uit Niehoven zet voordelig de vierste afstanddel, 15 meter zo'n. Lisse van der Knaap uit Drielst volgt het met een knappe 14:49. De derde plak in de voorronde is voor Susanne Mulder uit Vlist met 14:42. Bij de jongens is Rutger Haanstra van het Heidenskip topfavoriet. Hij begint met een prima sprong van 18 meter te zien. Grote verrassing is Peter Faber uit Aldehoven. Hij leert bij Grieptjerk en verbetert hier zijn persoonlijk record naar 99 en klimt naar het tweede plak. Maar Roy Velus uit Benschop docht het nog beter. Hij neemt de leiding oer met maar liefst 18,50 meter. Een nieuw PR en een record voor een 13-jarige. Bij de junioren is Nederlands recordhouder Reinier Overbeek uit Benschop de grote favoriet. Hij begint met een sprong van 18,89. Daniel Kluistra volgt op het tweede plak met een keurige 18,71. Friesk kampioen Jesper Demmer uit Warkum leert een nieuw PR van 18,16 en stiert ermee te redden. Wietse Nauta van Drielst moet hem nog plaatsen voor de finale, maar docht dat oer tjoegend. In zijn tweede sprong komt hij te 18,99 en neemt de leiding oer. Maar Reinier Overbeek liet zien waarom hij de favoriet is. Zijn 20:45 is een NK-record en hij pakt de koppositie voor het weeroer. Sien Ierlien waard Anniette Leyenaar Nederlands kampioene met 16,6. In haar eerste sprong nou zocht het er 3 uit, maar ze bedarret boeten de sector. Dimfie-baas van Rooyen uit Oudewater docht het beter. Op haar laatste NK pakt zij de leiding met 16,12. Wendy Helmers docht het nog beter. De kampioene van 2006 uit IJsselstein verbetert het NK-record naar 16,43 en stiert ermee met stip op 1. Topfavoriet Marit van der Wal maakt haar dan nog plaatsen van die finale. Dat slag het op het nipperke. Met 15,96, het tweede plak. Freek Kramer waard verliezen hier Nederlands kampioen bij de junioren. En leert nu als eerste senior oer de 20 meter. 20:16. De tweede die oer de 20 meter komt is Wilco van Amerongen. De Benschopper leert op een achtergroen naar 20:48 en pakt de leiding. Frieske favoriet Tevis Hopma had een medaille. De Hazer begint met een vreemde wiertsprong en eindigt uiteindelijk op het 11e plak met 19:19. De andere Frieske topper is Nart Bronsma. De Warkumer liet het onderwijs naar een nieuw Fries record, maar dan gaat het helemaal mis. Hij griep met beide handen mis in de top en bleef stekken op 19:85. En in steed van een NK-record leert Bronsma nou net verder als het 5e plak. Rian Baas docht dat beter. Op een achtergrond leert hij als enige oer de 21 meter. 21:27. Topfavoriet Jaco de Groot zit net heel lekker in de wedstrijd. De nationaal recordhouder uit Kamerik stiert voorlopig 4e met 20:16. Thomas van Midden wordt de 6e en laatste finalist met 19:81. In totaal 18 finalisten, waarvan 10 Hollanders en 8 Friezen.
In de famkesfinale werd Susanne Mulder uit Vlist hard te verbeteren. Na 14:79 en dat is goed voor zilver. Lisse van der Knaap wordt treden, maar de titel gaat naar Femke Rispers. De 15:07 uit haar eerste sprong is rom genoeg voor de NK-titel. Ja, eindelijk het laatste jaar bij de meisjes. Het is mooi het zo af te sluiten. Bij de jongens had Rutger Haastra een PR nodig om Roy Velers te verslaan. Zijn 18:01 is net genoeg om de titel te pakken. Ja, dat is de perfecte afsluiter van het seizoen geweest en de jongenscarrière. Iedere keer ja, is een sprong voor de 18 en dan hoop je stiekem op een jongetje meter. Maar ja, alle sprong krijg ik net en dan moet ik het dan niet noorsluiten. En dus gaat de titel heel verrassend naar de nog maar 13-jarige Roy Velers. Met het prachtige PR van 18,50 meter. Je bent 13 jaar, je springt een dik nieuw persoonlijk record, 18,50 en je wordt direct Nederlands kampioen. Ja, ook nog ja. Hoe is dit mogelijk? Ik snap het zelf ook niet. Ik had het ook niet verwacht. Dus. Bij de junioren zal Wietse Nauta het geweldig spannend meidje. Hij verpulvert zijn PR van jongetje en komt op meer dan een meter verder. Hij leert haast op het baltje en dat leidt op 20:45. Het wordt 20:37, een heel dik nij-PR en maar vlak achter Reinier Overbeek. Van Nauta een zilveren medaille, maar wel met een gouden rane. Oh, dat is het zeker, ja. Wie hier dit nou dacht? Ik zelf net. Je hoopt het wel natuurlijk en dan gebeurt het op zo'n dag. Geweldig. Ja, 20 meter 30. Meer dan een meter bij die PR op. Het scheelde niks, want wie is ik de Nederlands kampioen geweest? Het scheelt net zoveel. Nou, toen ik in het zand kwam te landen, toen dacht ik ja, echt gewoon een tapsprong. Maar dan stink je net nog 8 centimeter en hier geweest. En dus gaat de titel naar Reinier Overbeek. Hij wint in zijn eerste jaar als junior de titel in het nieuwe NK-record van 20:45. Ik dacht 20:40, 20:45. Ik denk nou, dat zal wel een heel eind zijn. Dan spring je meestal de wedstrijd een beetje mee dood. Nou, bij die junior blijkbaar niet. Dus ik dacht een beetje safe te zitten. Maar laatst sprong iets nog een paar centimeter terug. Dus dat is super spannend eigenlijk. Maar toch wel blij dat ik gewonnen heb. Bij de vrouwen maakt Nederlandse recordhouster Marit van der Wal genoegen nemen met het brons. Het wol maar net slagje op een NK. Ik ben hartstikke tevreden. Ik heb er eigenlijk niks van verwachten. Nou ja, natuurlijk 2 keer een Nederlands record springen, dat is al meer dan dat iemand ooit verwacht kon. En het FK, ik won mijn FK-record, nou, dat is natuurlijk hartstikke prima. Nou ja, het takelt nou wel wat ouder, heb ik het idee. Ik ben nou wel aardig op. Ja, nou, ik heb het al gekregen en wat minder. En dan moet je misschien maar gewoon accepteren dat dit het beste weer wat ik hier uit hele kom. Dimfie-baas van Rooyen neemt aanskiën met een sprong van 16,21 meter. En dat is goed voor het zilver. Het goud is voor Wendy Helmers. 13 jaar na dato wint zij haar tweede NK-titel. Nu met 16:43. Ja, ik was van tevoren denk ik meer echt een outsider eigenlijk. En ja, het is gewoon, ik voelde me vanmorgen echt al supergoed. En ik dacht, nou, misschien zit er wel wat in vandaag. En van tevoren had ik eigenlijk al gezegd van, nou ja, als ik derde word, dat is eigenlijk mijn plek dit jaar. Dus daar moet ik tevreden mee zijn. En alles wat meer is, dat is mooi meegenomen. Maar hier had ik eigenlijk niet op durven hopen. Nee, en dan net ook zo'n fantastisch mooie afstand. Dat is echt geweldig, ja. Bij de senioren is Nart Bronsma net weer hoe die klap van die misleerde sprong heen kwam. Hij eindigt als 5e. Jaco de Groot docht nog wel een onval op het titel, maar hij stroont het op 20:93. En dat is het tweede plak op dit NK. Freek Kramer komt nog tot 20:23. Hij wordt de beste Fries en debuteert bij de senioren met een verdienstelijk 4e plak. Wilco van Amerongen komt op het podium. Zijn 20:48 levert een mooie bronzen medaille op. Maar de verrassing wordt Rian Baas.
De Utrechter wint zijn eerste Nederlandse titel met 21 meter 27. Op papier hadden we nog nooit zoveel kandidaten voor goud gehad. En jij loopt ermee weg. Ja, nou, er was eigenlijk wel één topkandidaat natuurlijk. Dat weet je denk ik ook wel. Jaco die is het hele jaar toch wel over het algemeen de beste. Maar ja, daaronder zit een hele brede groep met goede springers. En vandaag had ik het geluk dat ik de beste was daarvan. 9 medailles voor Holland, waarvan 4 keer goud. Friesland maakt het waar met 6 medailles, maar alleen goud voor Femke Rispers. Takemier is de revanche in Burgum.